best mooi. Nou, zometeen gaan we repeteren met het orkest. En nou, vandaag is de eerste repetitie. Ik ben ontzettend nieuwsgierig wat het gaat worden. Want ja, ik ben een beetje eerder gekomen. Want ik moet een beetje ophangen. Het is een beetje tricky piece voor ons. Maar volgens mij gaat het wel lukken, want ik ben in goede conditie de afgelopen maanden. Dus alleen wat ik doe altijd 's morgens, want dit stuk is vooral is heel delicaat in het begin, alleen maar met trommel. En ik moet gewoon mijn instrument goed voelen 's morgens. Ik moet voelen dat het voelt goed, de vel zit wel goed op. En wij moeten gewoon vrienden blijven. Je moet niet bang zijn, anders als je bang wordt, dan wordt helemaal niks. Dan in concert ga je gewoon trillen en dan begin je vanzelf iets anders te doen en niet de echte, ik weet niet wat de, maar het beste is gewoon om rustig te blijven en luisteren, want iedereen zegt bolero, ja, hartstikke moeilijk voor de trommel, is moeilijk. Maar ik ben niet alleen, ik doe de bolero niet alleen. Bolero is gewoon een ontzettend ingewikkeld stuk voor veel mensen, voor alle solisten van de orkest, de fluit, de saxofoon, de oboe, trombone, trompet. Iedereen heeft een eigen solo en die moet alleen maar begeleiden eigenlijk. Dus, maar goed, natuurlijk, ik ben heel exposed, want aan het begin ik helemaal alleen. En ik moet gewoon 15 minuten lang langzaam een crescendo maken tot aan het einde van het stuk. En dat is de kunst inderdaad, om gewoon een gradueel dynamiek crescendo te maken. En ook niet te vertragen en niet snel worden. Want dat is ook een van de problemen waar op een gegeven moment het wordt steeds langzamer en zwaarder. Want het begint heel klein en wordt alleen maar steeds groter. Want de orkestratie van het stuk, aan de eind van het stuk, iedereen speelt mee. En dus zitten we met zo'n beetje klein 70, 80 mensen op het podium om dit te doen. En ja, je moet gewoon blijven steunen.